Hallo dames en heren, welkom bij Not Chicken, oftewel Joey. Ja, hier is mijn eerste episode van Skyrim. Ja, ik had op internet gelezen bij Wikipedia dat er een geheime schatkist is. En die ga ik jullie nu laten zien. Ja, ik had er natuurlijk al even wat uitgepakt. Ja, je kijkt hier zo bij de map. Vaak bij Downstar of zo, Downstar, ja, hier zo. En ja, dan moet je zeg maar hier zo, dan heb je hier zo'n hout, mijn ding, hier tussen. Ja, het is heel vaag. Moet je zo bukken, anders kan het niet. En dan zit hier ergens een... Ja, hier. Terwijl niks ziet, staat de search uit. Dan doe je search. En dan moet je kijken wat er allemaal in zit. Dit, ik ga daar allemaal rustig maar kijken wat er allemaal in zit. Het allemaal. Is niet normaal veel. Nou, dan gaan we nu even ja, van boven even rustig kijken wat het allemaal is. Sommige dingen zijn ook heel veel waard. Ja, bij het begin stond bij mij 1500 gold. Dus dat heb ik al gepakt. Dus zit er ook nog 1500 gold in. Ja, hier armor. Is echt fucking goed. Een of ander warhammer. Sommige dingen zijn ook heel veel waard. Ja, het is wel... ja, hier deze 355 is best wel veel. En er is ook... ja, hier deze 722. Is een mace of zo, weet ik. Met special power. Die moet je ook telkens upgraden en zo. Ja, zoveel dingen. Ik denk als, ja, dat ik jullie hier wel een stuk verder mee kan helpen. Ja, een of andere potion, fire. Ik weet niet, ja, zoveel. Sommige dingen zijn natuurlijk ook troep. Maar ja, de meeste hier 500 deze. Hier 385, de meeste dingen zijn wel echt veel waard. Maar er zit ook wat troep tussen. Hier deze, potion 161. Er zit ook heel veel nieuwe potion die ik nog nooit heb gezien en zo. Ja, natuurlijk. Ja, allemaal vage dingen. Ja, sowieso healing potion altijd handig. Ja, dan heb je hier dadelijk eentje die is heel veel waard. Ik weet niet wat het is, maar... Ja, hier deze... Ja, ding, 1000... En dan is dat... Ja, dat is voor magic of zo dat magic... 15% meer damage hebt en 75% sneller oploopt. Maar ja, dat was het dan weer. Hoeft het ook zeg later.